en zo verder en zo verder. 600 letters of meer die als gedicht klinken als volgt. Machetes, mama, de machetes uit de bush, hakte de halmen het gewas. Spleten, kliefde, kloofde de hoofden, de schedels vielen in het gras. De mannen kwamen, ze kwamen bevend over me. Snedig, snijdend scheiden ze mijn zachte dijen, de schede, een voedraal voor hun machtige machetes. Horen ze hijgen, mama, de beesten in de rimboe, horen ze zwijgen, hoe in mij een somber kind geboren wordt. Het groeit maar is gedoemd, waartoe? Tot dode lente, mildvuur, pestilentie. Alleen de wormen in mijn darmen zijn schromelijk doorvoed. Ik dool, verdwaal verwoed binnen de kraal, waarin dat slachtvlees garrelt. Ik ruik bederf. Mama, wanneer ooit erven wij de baldakijnen luchten, de dromeloze slaap der dieren, dit vruchtzaam land van diamant met borsten stromend als rivieren. Dames en heren, het gedicht voor Music for Life in Yper 2008 door Mark de Jonkheren.